Jesus Christus in de Openbarung. Kapitel 1. Dit is de openbaring die God Jezus Christus geeft zijn dingen te wijzen wat am korten passeren moest. En hij schickt zijn engel door zijn dingen gehauen, om dat met te delen, die dat Gottes woord aan Jezus Christus zijn getekens en alles wat hij zag betekend heeft. Selig is die dit profetenwoord laast, en ook die dat heren, en zich daaraan houden wat er binnen geschreven staat. Dan die tijd is bald hier. Van Johannes aan de 7 gemeenten in Azië. Genade en vrede van dem die er is, die er weer en die er komen wordt. En van de 7 geesten voor zijn troon. En van Jezus Christus, die in zijn getekens trouw is, en de eerste van de doden zum leven te komen, de Herrscher over de koningen op Erden, die ons leef heeft en met zijn eigen bloed van onze zinden gewaschen, en ons de koningen en priester gemaakt heeft, God zijn Vader te dienen. Dem treft alle eer en Herrscherkraft en alle eeuwigheid. Amen. Kijk, hij komt met de wolken, en aan worden alle uren zijn, ook die aan de zee sturen. En die mensen op Erden worden alle even aan treurend jammerieren. Zo zal het zijn. Amen. Ik zie dat Alpha en dat Omega, de aanvang en dat eind, zegt de Heer, die er is, die er weer en die er komt, de Almachtige. Ik Johannes, jun broeder en kameraad, aan de lieden en aan Gottes rijk en aan de geduld, die we door Jezus Christus hebben, wie op de insel Patmos wil ik dat Gottes woord gereed, en Jezus Christus mijn getekenissen geeft houden. Einen Gottesdag wie ik im Geist en hier hing mijn luide stem, zoals een trompet. Die zei, ik zie dat Alpha en dat Omega, de eerste en de laatste, wat u zit, schreef in een boek en schickt uit naar de 7 gemeenten in Azië, naar Ephesus, naar Smyrna, naar Pergamus, naar Thyatira, naar Sardis, naar Philadelphia en naar Laodicea. Dan draaide ik me om te zien weems stem ik reden hier. En als ik me omkeek, zag ik 7 goldene lampenholen. En midden maakt de lampenholen einem, den het zo zag als een mensen zijn. Die houden een kleed aan dat aan op een feit hangt, en een goldenen gord over de borst. Zijn haar op hem kop waren als witte wol, wit als snee, en zijn ogen als een viervlam. Zijn feit blankerden als geschmoltenet, gewikstet messing, en zijn stem wie ze als een groot ruizendet water. En zijn rechterhand houdt hij 7 stierens, en uit de muil kwam aan een scherpet, dubbelt schniedendet schwert, en zijn gezicht weer zo als wanneer de zon en voller kracht schijnt. En als ik hem zag, val ik hem voor een feit als wanneer ik dood weer. Maar hij leed zijn rechterhand op mij en op en zei, vergt die niet. Ik zie de eerste en de laatste. Ik zie de leven ja. Ik weer dood, maar kijk, ik leef op Emma en eeuwig en heb de sleutels toe, dood ook dat dodenrijk. Daarom schreef wat je zijn haast, wat nu is en wat nog later komen zal. Dat geheimnis en de 7 stierens die du in mijn rechterhand zagst, en de 7 goldene lampenholen is dit. De 7 stierens zijn de 7 gemeenten, engel. En de 7 lampenholen zijn de 7 gemeenten. Kapitel 2. Aan den engel van de gemeente in Ephesus schreef, dit zegt die de 7 stierens in zijn rechterhand houdt, en midden maakt de 7 goldene lampenholen gaat. Ik weet om die werken, die arbeid en die geduld, en dat die verführerische mensen niet verdrugen kost. Du hast die uitgeproefd, die de vergeven apostel te zijn, die het aber niet zijn, en hast uitgevangen dat het leergenen zijn. Du hast geduldig uitgehouden en best niet meegeworden om mijn nomen zijn het halven te arbeiden. Maar ik heb dit gegen die, dat du van die eerste leef afgekomen bent. Denk eraan waarvan du gevallen bent, keer om en doe waar wat du am aanvang deedst. Wanneer du niet omkeren worst, waar ik komen en die lampenholen van zijn stad wegnemen. Maar dit hast du, dat du de Nikolieten er werken niet lieden kost, die ik ook haus. Wij oren haft zal harken wat de geest de gemeenten zegt. Den gewenner waar ik van levensboom te eten geven, die midden in God zijn paradies staat. Aan den engel van de gemeente in Smyrna schreef,
dit zegt de eerste en de laatste, die dood weer en zum leven gekomen is. En ik weet om die wolken en die treurstand en die armoed, en toch best du rijk. Ik weet om die je laatste, die de vergeven Juden te zijn, en dat aber niet zijn, aber een Sotonsschuld zijn. Verg die van nust, wat du am korten was lieden moeten. Seht maar, de duivel wordt een van je faust nemen laten, je op een proef te stalen, en je worden 10 door lieden moeten. Blijf trouw met hem dood, dan wil ik die de levenskroon geven. Wij oren haft hem laat horchen wat de geest de gemeenten zegt. De gewenner kan, dat den tweede dood niet schade lieden. En de engel van de gemeente in Pergamus schreef, dit zegt die de scherpe, dubbelsnijdende zwaard heeft. Ik weet om die werken, en dat u daar woonst, wo zo toen zijn troon heeft, en dat u aan mijn nomen hast vastgehouden, en die geloven aan mij niet verloorst, en die tijd als Antipas mijn treue getekensgeber trouw bleef, die aan je doodgemerkt wordt, daar wo zo toen woont. Ik heb aber doch wat tegen die, wil du door zo'n haast die aan Biliam zijn leer vasthouden, die den Balak leert Israël vervieren te zingen, jetzt een opfer te eten en hoererie te drijven. En zo hast du daar ook zo'n die aan de Nikolitische leer houden, die ik houd. Keert om, dat waar ik met eenmaal doorzenden en met dat schwert uit mijn muil jegen aan kriegen. Wij oren haft zal harken wat de geest de gemeenten zegt. De gewenner waar ik van dat verboeide manna te eten geven, en dem waar ik ook een witten steen geven, en op den steen een nieuwe nomen schrijven. Den zelfs keiner lezen kan als die den krijgt. En den engel van de gemeente in Thyatira schreef, dit zegt de Gottes zijn de uren haft als een viervlam en feit als blanket messing. Ik weet om die werken, die leef, die dienst, die geloven en die geduld. En dat u immer meer aanvangt te doen. Maar toch heb ik dit tegen die, dat u dat wief Isabel, die zich een profetin naant, leren laatst, en mijn deine ververen laatst hoererie te drijven en jetsen opfer te eten. Ik heb tijd gegeven zich te bekeren en hoererie te loten, maar zij keert niet om. Maar ik wou in een krankenbad liggen en grote lieden, over die brengen die met eiebrug gedreven hebben, waanzinnig omkeren en wij ändern. En ik wou ook kinderen met hem dood bestrofen. En de gemeenten zullen alle weten dat ik die zie, die dat weet, hoe met dat hoort, en de gedanken zich beschaaften. En waar aan jedem van jullie geven, wat jullie werken verdiend hebben. Maar ik zeg te jullie, en to de eeuwige en Thyatira, en wie immer deze leer niet aanneemt, en wer zich niet wat op dem grond met hem zoten aufgegeven heeft, je wil ik keine andere last opleiden. Maar houd dat vast wat je hebben, wat ik komen voor. En de gewennende, die wat om eng minen willen doen, wil ik volmacht over de heiden geven. Die zullen met een ijzerstang even aanharschen, en zoals een lijmtap te bitter slonen. Zoals mij dat van mijn vader gegeven is. En ik wil aan den morgenstieren geven. Wij oren haft zal harken wat de geest de gemeenten zegt. Jezus Christus in de openbaring. Kapitel 1. Dit is de openbaring die God Jezus Christus geeft zijn dingen te wijzen wat am korten passeren moest. En hij schickt zijn engel door zijn dingen gehouden, om dat met te delen, die dat Gottes woord aan Jezus Christus zijn getekens en alles wat hij zegt betekend heeft. Selig is die dit profetenwoord laast, en ook die dat heren, en zich daaraan houden wat er binnen geschreven staat. Dan die tijd is bald hier. Van Johannes aan de 7 gemeenten in Azië. Genade en vrede van dem die er is, die er weer en die er komen wordt. En van de 7 geesten voor zijn troon. En van Jezus Christus, die in zijn getekens trouw is, en de eerste van de doden zum leven te komen, de Herrscher over de koningen op Erden, die ons leef heeft en met zijn eigen bloed van onze zinden gewaschen, en ons de koningen en priester gemaakt heeft, God zijn Vader te dienen. Dem treft alle eer en Herrscherkraft
en alle eeuwigheid. Amen. Kijk, hij komt met de wolken, en aan worden alle uren zijn, ook die aan mijn zijd sturen. En die mensen op Erden worden alle even aan treurend jammerieren. Zo zal het zijn. Amen. Ik zie dat Alpha en dat Omega, de aanvang en dat eind, zegt de Heer, die daar is, die daar weer en die daar komt, de Almacht, ja. Ik Johannes, jun broeder en kameraad, aan de lijden en om Gottes rijk en aan de geduld, die we door Jezus Christus hebben, wie op de insel Patmos wil ik dat Gottes woord gereed, en Jezus Christus mijn getuigenissen geeft houden. Einen Gottesdag wie ik im Geist en hier hingen mijn luide stem, zoals een trompet. Die zei, ik zie dat Alpha en dat Omega, de eerste en de laatste, wat u zit, schreef in een boek en schickt uit naar de 7 gemeenten in Azië, naar Ephesus, naar Smyrna, naar Pergamus, naar Thyatira, naar Sardis, naar Philadelphia en naar Laodicea. Dan draaide ik me om te zien weems stem ik reden hier. En als ik me omkeek, zag ik 7 goldene lampenholen. En midden maakt de lampenholen einem, den het zo zag als een mensen zijn. Die houden een kleed aan dat aan op een feit hangt, en een goldenen gord over de borst. Zijn haar op hem kop waren als witte wol, wit als snee, en zijn ogen als een viervlam. Zijn feit blankerden als geschmoltenet, gewixtet messing, en zijn stem wie ze als een groot ruizendet water. En zijn rechterhand houdt hij 7 stierens, en uit de muil kwam aan een scherpet, dubbelt schniedendet zwaard, en zijn gezicht weer zo als wanneer de zon en volle kracht schijnt. En als ik hem zag, val ik hem voor een feit als wanneer ik dood weer. Maar hij leed zijn rechterhand op mij en op en zei, vergt die niet. Ik zie de eerste en de laatste. Ik zie de leven, ja. Ik weer dood, maar kijk, ik leef op Emma, en eeuwig, en heb de sleutels toe, dood ook dat dodenrijk. Daarom schreef wat je zijn haast, wat nu is, en wat nog later komen zal. Dat geheimnis en de 7 stierens, die du in mijn rechterhand zagst, en de 7 goldene lampenholen is dit. De 7 stierens zijn de 7 gemeenten, de engel. En de 7 lampenholen zijn de 7 gemeenten. Kapitel 2. Aan den engel van de gemeente in Ephesus schreef, dit zegt die de 7 stierens in zijn rechterhand houdt, en midden maakt de 7 goldene lampenholen geeft. Ik weet om die werken, die arbeid en die geduld, en dat die verführerische mensen niet verdrugen kost. Du hast die uitgeproefd, die de vergeven apostel te zijn, die het aber niet zijn, en hast uitgevangen dat het leert. Kapitel 4. Als dit even weer kijkt ik en zag door voor mij am Himmel naar der opstonden. En de stem die ik al eier houd, zoals de trompet to me reden hier zei, komen op hierher, en ik word die wezen, wat nu no dit passeren moet. En zo weer ik ook voort am geest, en door voor mij weer een troon am Himmel, op den einer zetten deed. En den die daarboven zat, zag het zo als een jaspis en sardoniensteen. En om den troon weer een regenbogen, den het zo zag als een smaragd. En om den troon weer 24 andere troons, en op die troons zaten 24 ältesten met witte kleider aangetrokken, en houden goldene kronen op ik heb. En uit den troon kwamen blitzstrolen en donnersleer en stemmen. En voor den troon branden 7 lichten, dat God zijn 7 geister zendt. Voor den troon weer woud dat het zo zag als een 30 glausmeer. En midden om troon, en om den troon weer 4 tieren van veren, wat hingen vol uren. En dat eerste tier zag het als een lijf, en dat andere tier weer zoals een kalf. En dat derde houden gezicht als een mens. En dat 4e tier weer zoals een vliegende odler. En de 4 tieren houden jeder 6 vlechten, weer een rondom vol uren, sogar andere vlechten, en houden dag en nacht niet ruw en zeiden, heilig, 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 is de almachtige God en Haar, die er weer, die er is en die er komt. En wanneer die tieren dem loofden, eerden en dankten die op hem troon zat,
die van eeuwigheid tot eeuwigheid leeft, vallen de 24 Ältesten ver dem Haan, die op dem troon zout, en beden den aan, die er van eeuwigheid tot eeuwigheid leeft, en smijten er kronen ver den troon Haan, en zeiden, du best het weet, o Haar, Herrlichkeit en eer en kracht te nemen, wil du alles geschaffen hast, der ich dienen willen als alles door en geschaffen worden. Kapitel 5. En ik zag dat die op dem troon zout een buik in de rechterhand houdt, van binnen ook van buiten beschreven, en met 7 zegelen verregeld. Dan zag ik een sterke engel met gewaltig luider stem freuren, wer is am staan dat buik op te maken en de zegelen op te lezen. En er weer keine am Himmel oder op de eerd oder onder de eerd, die dat buik opmerken en door een kijken kon. En ik hield zeer dat er keine gevangen wordt, die am staan weer dat buik op te merken en te lezen oder door een te kijken. Maar dan zei einer van de Ältesten te mij, ik zal niet hielen, kijk mal, die lijf uit Judas in stam, die van dooften afstamt, is je wennend opgekomen, die 7 zegelen te breken en dat buik op te merken. En hij kijkt en zag tussen den troon en de 4 tieren, mank de Ältesten en laum stonen, dat het zo zag als wanneer het weer geslacht worden. Dat houdt 7 henen en 7 uren. Dat zijn God zijn 7 geesten die over de ganze welt geschickt zijn. En dat kwam en neemt dem, die op dem troon zat, dat buik uit de rechterhand. En als hij dat genomen houdt, vallen de 4 tieren en de 24 Ältesten voor dat laum haan. Die hielden jeder een hoop en een goldene kam en een hand, waarin de heilige er gebeden werden. En die zongen een niet leid en zeiden, du best am staan dat buik te nemen en de zegelen op te merken. Dan du wirst doodgemerkt worden. En geefst dien bloot haan, doormet voor God uit alle mensen stammen, spreuken en velken en volk voor zich te kepen. En haast uit aan, keine je een priester gemerkt onze God te dienen, en ze zullen op Eden regeren. Dan kijkt ik en heerd om den troon en de 4 tieren, en de Ältesten de stem van duizenden maal duizenden en 10.000 maal 10.000 engel. Die zongen met luider stem, dat laum dat doodgemerkt weer, als het weet kracht en rijkdom en wijsheid en gewalt en eer te nemen, en geloofd en gedankt te worden. Dan heerde ik alles wat am Himmel en op de eerd en onder de eerd, en wat op meer en meer geschaffen is, zeggen, dem die op dem troon zit. En dat laum traft aan alle eeuwigheid, alle dank en eer en herrlichheid, en alle gewalt. En de 4 tieren zeiden Amen. En de 24 Ältesten vallen haan en beden den aan die van eeuwigheid tot eeuwigheid leeft. Kapitel 6. Dan zag ik dat het laum eind van de 7 zegel opmerk, en ik hield eind van de 4 tieren als met een donnerstem zeggen, kom. Ik kijkt en zag voor mij een witte piet. En die daarboven zout hout en beuren, en aan wordt een kroon gegeven, en hij rijdt je wennend los meer in te nemen. En als hij dat 2e zegel opmerk, hield ik dat 2e tier zeggen, kom. En dan kwam een 4 rode piet eruit, en dem die daarboven zout, wordt het gegeven den vrede van de eer te nemen, en dat mensen zich onder een ander doodmerken worden. En dan wordt een grote zwaard gegeven. Als hij dat 3e zegel opmerkt, hield ik dat 3e tier zeggen, kom. Ik kijkt en zag voor mij een zwarte piet. En die daarboven zout houdt een wichtschool in de hand. En ik hield onder de 4 tieren de stem zeggen, weit voor 1 dag voor 1 deuresloon. Oder juist voor 3 deur voor 1 deuresloon. Aber wen een eil, doet geen schoden. Als dat laum dat 4e zegel opmerkt, hield ik dat 4e tier zeggen, kom. En hij kijkt en zag een peet blauws als een doden. En die daarboven zout heet dood. En dat dodenrijk kwam aan hem heran. En aan wordt kracht gegeven dat 4e poort op de eerd, der zweet, honger, dood en tieren op de eerd dood te merken. Als hij dat 5e zegel opmerkt, zag ik onder hem altaar,
die ihre Seelen, die wegen dat Gotteswoord en wegen ihr Getuigenis dat zij houden, wären doodgemerkt worden. En die schreien met luider stem en zeiden, Haar, du Heilige, waar hooft ja? Hoe lang wordt het nog deren wat du rechten? En aan die op Erden wonen raag evenwoorst, die ons bloed vergoten hebben. En aan wordt jeder een witte kleed gegeven en gezegd, zij zullen nog een beetje langer ruhig blijven, wat er met arbeiden en breiden, die zo als zij ook worden doodgemerkt worden, ook worden daarbij zijn. En als dat zesde zegel opmerkt, kijkt ik en zag, door weer een groot aardbeben. De zon wordt zwart als zacht zeeg van kassenhoor. En de volmond wordt bloedrood. En de hemelssterens vallen op de aarde, zoals de kleine vegen van veenboom vallen, wanneer die van een sterke wind geschadderd wordt. Dan verschwonk de hemel als wanneer papierrol opgerold wordt, en alle boy en insel schadderden van ene stad naar de andere. Dan verstuurken alle koningen op Erden, en de grote en rijke en verende, en gewaltje en skloven en vrije zich aan de hallingen en retsen en de boy. En zij prachten de boy en stenen op aan te vallen, dat die aan niet aankijken kon die op een troon zat, en ook van dat lam zijn oorja. Dan de grote dag racht to even als gekomen, en wer kan bestonen? Kapitel 7. Als dit even weer zag ik, en de 4 weltrichtingen 4 engel stonden. Die hielden den wind uit alle 4 richtingen treeg, dat hij niet over eerd en dat meer of over irgendein boom blozen zal. En ik zag een andere engel van zonnenopgang voor een dag komen, die houdt den levenden God zijn zegel aan zich. En die schreef met luider stem naar de 4 engel, die door weer kracht gegeven worden, de eerd en dat meer schoden te doen. Die zei, doet de eerd en dat meer en de boom geen schoden, wat wie onze God zijn dijnen omstieren getekend hebben. Dan hier ik dit zool, hoeveel door weer getekend worden. En dat waren 144.000 uit alle stam Israëls, die met God zijn zegel waren getekend worden. Uit Judas stam 12.000, uit Rubens stam 12.000, uit Gads stam 12.000, uit Asers stam 12.000, uit Naphtali's stam 12.000, uit Manasses stam 12.000, uit Simeons stam 12.000, uit Levi's stam 12.000, uit Issachar's stam 12.000, uit Zebulons stam 12.000, uit Jozefs stam 12.000, uit Benjamins stam 12.000. Als dit even weer zag ik uit alle rausen, volkstam, spreuken en mensen, een schar die keiner talen kon. Voor den troon bij dat lam en witte kleider stonden met palmaster en een hang. En die schreeuwen met luider stem, onze radung komt van onze God, die op dem troon zat, en van dat lam. En alle engel stonden om den troon en om de ältesten en om de 4 tieren. Die vallen voor den troon op hem gezicht en beden God aan en zeiden Amen. Zegen en herrlichkeit en wijsheid en dank en eer en kracht en gewalt, geheert onze God van eeuwigheid tot eeuwigheid. Amen. Dan antwoordt einer van de ältesten en zei te mij, wer zijn deze en de witte kleider, en van waar komen die? Dan zei ik te hem haar, dat weet du. Dan zei hij te mij, dit zijn die uit de grote vervolging gekomen zijn, die hebben ihre Kleider en bloed van lam kloor wit gewaschen. Daarom zijn ze voor God zijn troon en dienen am dag en nacht in zijn tempel. En die op dem troon zit, wordt mank aan wonen. Die zal ook niet meer hongeren, ook niet meer darsten. En er wordt ook niet meer de zon oder irgendeine andere hert even aankomen. Dan dat lam midden op dem troon wordt aan weiden en no levende waterkwalen lijden. En God wordt aan alle tronen van de uren waschen. Kapitel 8.
als dat Laum dat zevende Segel openmürkt, wordt het am Himmel ungefähr eine halbe Stunde ganz still. En ik zag dat die 7 Engel, die daar voor God stonden, 7 trompeten gegeven worden. Dan kwam een andere engel met een goldene kom en stond voor hem op verderf. Dem wordt veel rekenstof gegeven met de heilige gebeden op den goldbetrokkenen opverderf voor den troon te opferen. En de reuk van dat rekenstof ging met de heilige gebeden taub uit den engel zijn hand en op voor God. Dan neemt de engel de kom en velt die met 4 van opverderf en smijt dat op de eerd. En dan kracht en donner en rommelt het. En de blitz rolt en de eerd beeft. Dan merken de 7 engel, die de 7 trompeten houden, zich reed door met te blozen. De eerste bloost zijn trompet en dan kwam hurl met vuur en bloed gemengd. En dat wordt erop op de eerd gesmeten. En de dreddel van de eerd en een dreddel van al het kleine gras verbrand. De tweede engel bloost zijn trompet. Dan wordt zo wat als een grote brennende borg er meer gesmeten, en een dreddel van meer wordt bloed, en een dreddel van allem wat er meer leeft ging dood, en een dreddel van een scheep worden in de grond gebracht. De derde engel bloost zijn trompet. Dan vallen grote stieren brennend als een vuurstok van hemel, en die vallen op een dreddel van een waterstream en op een waterkwalen. En de stieren heet bitterness. En een dreddel van water wordt zo bitter dat veel mensen daarvan sterven. Dan bloos de vierde engel, en dat sloeg een dreddel van de zon, een dreddel van de mond en een dreddel van de stierens, zodat die alle een dreddel diester worden, en zo wie een dreddel van dag, ook een dreddel van de nacht ohne licht. En hij kijkt en hierd, en odler midden der im Himmel vliegen, die schreef met luider stem, wee, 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 voor die op aarde wonen, want ze die trompeten hieren worden, die de laatste 3 engel nog blozen moeten. Kapitel 9. Dan bloos de 5e engel zijn trompet, en ik zag een stieren die van hemel op de aarde vallen weer, en dem wordt de sleutel zum grundlosen afgrond gegeven. En hij maakt den grundlosen afgrond op, en daar kwam een reuk eruit als van een grote oven rieket. En van den reuk worden de zon en de lucht diester. Dan kwamen uit den reuk hijschraken op aarde op, en den wordt zo'n kracht gegeven als de schorpionen op aarde hebben. Den wordt gezegd dat ze er een schoden nicht aan Gras op de aarde, oder Planten oder Beim uitrichten zullen, aber bloß aan die Menschen, die nicht Gott zijn Segel am Stieren houden. En wordt nicht Kraft gegeven dood te maken, aber 5 Monate te kwelen. En ihre Qual wie so als wann een Skorpion steigt. En die tijd waren Menschen dood zieken, aber waren die nicht vingen. Sie worden jaren sterven, aber de dood wordt aan uit dem Weg gaan. Die Heischraken zagen zo als Pier, die zum Krieg reedgemerkt werden. Wat sie op dem Kopf houden, zagen als goldene kronen. Ihre Gezichter zagen als Menschengezichter. Ihre Haar zagen als Frühjahrshaar en houden Tenen aus een Leib. Brustschilder houden sie, als wann die van Isa wären. En met ihre Pflichten mögen sie in Jerusel, als wann met een grote Schaufpier en Wörers zum Krieg gejucht wordt. Segel houden sie als Skorpionen met Stachels daarbinnen. En die houden Kraft, en het Segel de Menschen 5 Monate te kwelen. En als een König houden sie den Engel vom grundlosen Aufgrund, die in Hebräisch Abaddon heet, en in Griechisch Apollyon. Ein Wei is nu gewaast, aber kijk, daar komen nog 2 meer. Dan bloos de 6e engel zijn trompet, en ik hoorde een stem uit de 4 henen om golden altaar komen, die voor God staat. Die zei to den 6e engel die de trompet houdt, lees de 4 engel los, die bij den groten waterstroom Eufrat gebonden zijn. Dan worden de 4 engel losgelaten, die doorrijd werden op een jaar, op een maand en op een dag en op een stund. Een dreddel van de mensen dood te maken.
En ik heer dat een armee van 200 miljoen soldaten op paard wieren. En die paard zag ik, en dan je zegt zo. Die daarboven zouden houden 4 rode, blijvelijke, zwevelbladgele brastschilden. En die paard houden kaap als lijfskaap, en uit de muil spiegen ze 4, reuk en zwevelblad. En door deze 3 pleuren, 4, reuk en zwevelblad, dat aan uit de muil kwam, wordt 1/3 van de mensen doodgemerkt. Dan de kracht hebben ze een muil en het zegel. Dan het zegel zijn zoals slangenkaap, met deze schoden aanrechten. Maar die eeuwige mensen die durch deze pleuren niet weer te dood gekomen, keerden doch niet omdat ze niet meer de dievel en zelfgemerkte getter van gold, zilver, messing, steen en hout aanbeden, die niet zijnen, niet hieren, ook niet gonen kennen. Ze bekeerden zich ook niet, dat ze ophielden te moorden, te stelen, en zauberie en hoererie te drijven. Kapitel 10. En ik zag nog een ander gewaltige engel van hemel eraf komen met een wolk gekleed en een regenbogen over hem kop. Zijn gezicht wie aus de zon, en zijn been als 4 pijlen. Die hield een klein opnet buik aan de hand, en zat zijn rechtervoet op hem meer en zijn linkervoet op hem land. En schreef met luider stem, zoals van een lijf brelt. En als hij geschreven had, antwoorden 7 donnerstemmen. Als nu de 7 donnerstemmen hier leiden, wie ik groot te schrijven. Op een stem van hemel zei te mij, verzegeld wat die 7 donner gereed hebben, en schreef dat niet op. En de engel die ik op hem meer en op de eerd stonen zag, hoofd zijn rechterhand en op naar hemel. En hij zwoer bij dem die door immer en eeuwig leeft, die den hemel en wat door binnen is geschaffen heeft, en ook de eerd en wat door binnen is. Ook dat meer en wat door binnen is, dat het nu geen tijdvertragen meer heeft, maar dat dan, wanneer de 7e engel zijn trompet blozen wordt, dan is God zijn geheimnis kracht zo uitgevoerd, als hij te zijn diener de profeten gezegd houdt. Dan reed de stem die ik van hemel hier nogmaals te mij en zei, go naar den engel die op meer en op de eerd staat, en neem dat kleine buik uit zijn hand. En ik ging naar den engel en zei te hem, geef mij dat kleine buik. En hij zei te mij, neem dat en eet dat op. Dat wordt die beter en bok kramen. Want u dat en muil ook wordt zet als honig zenden. En ik neem dat buik uit den engel zijn hand en sluk dat op. En dan bok weer dat zet als honig. Maar als ik dat opgegeten houd, kramt mij dat en bok. En hij zei te mij, du moet nog eenmaal van vele mensen, volken, nationen spreken en keine profetisch reden. Kapitel 11. Dan wordt mij een roer gegeven dat het zo zag als een mootstok, en wordt gezegd, go en maat God zijn tempel en den altaar, en taal de aanbeder door binnen. Maar den verhof buiten tempel lood uit, en maat den niet. Dan die is de heiden gegeven worden, en die worden op de heilige stad 42 maanden met de feit erom klongen. En ik wil mijn 2 getuigenisgever, die met zaak gekleed zijn, kracht geven, 1260 door profetisch te reden. Dat zijn de 2 eilbeem en de 2 lampenholen, die voor den God over eerd stonen. En wanneer irgend weer schoden aandoen wil, spieren ze 4 uit de muil en brengen er vriend om. Dit is waar die doodgemerkt worden, die aan wel een schoden aandoen. Deze hebben macht in hemel toe te sluiten, dat het niet regent, zolang als zij profetisch reden. Die hebben ook de kracht, de waterkwalen te bloot te merken, en kunnen pleuren over de eerd brengen, zo verken als ze willen. Want deze nu met eigen getuigenis voor zich zijn, wordt dat tier dat uit dem grondlozen afgrond kwam aan aangrijpen, ongekrieën en doodmerken. En ze worden dood op een gas en de stad liggen gelaten, die dat geestelijke Sodom en Egypten heet, wo ook haar weer gekriezigd worden.
Dan worden mensen uit alle stammen, spreuken en rausen, die doodes 3,5 dag zeiden, en worden de karpa niet begroven laten. En die hier op aarde wonen, worden zich even aan vrije en hoog herleven, en zich onder een ander beschenken, wie deze profeten, die gekweeld houden, die op aarde woonden. Aber om 3,5 dag voer en aan waarde den leven je geest van God en ze stonden waarde op een feit. En die dat zagen, den wordt fürchterlich angst. Dan hielden ze een luide stem vom Himmel toe aan zeien, komt hier en op. En während fien toekijkten, voeren ze een nap am Himmelen in. Krijgt dan kwam een groot aardbeben, en 1/10 van de stad vol taub. En dat aardbeben kwamen 7000 mensen te dood. En de eeuwige wordt angst en geven den Himmelsgott de eer. Dat tweede wei is gewaast. Aber dat derde wei wordt ook bold hier zijn. De 7e engel bloos zijn trompet en dan weer am Himmel luide stemmen. Die zeiden, nu hebben ons Haar en zijn Christus de Königsherrschaft over de ganze Welt genomen en die worden van eeuwigheid tot eeuwigheid regieren. En de 24 ältesten, die voor God op dem troon zaten, vallen op ihre gezichten en beden God aan en zeiden, wie danken die door voor almachtige God en Haar, die du best en ook weerst, dat u die grote kracht genomen hast en regieren deist. De heiden hebben zich veroordeeld en die rach is gekomen. En ook die tijd, de dood je toerechten. En die de profeten en de heilige en allem, of kleine de groot, die nomen verchten een loon te geven. En die om te brengen, die de eed verdorven hebben. Dan wordt God zijn tempel am Himmel opgemerkt, en door aan zijn tempel weer zijn bundesloten zijn. En door kwamen blitzstrolen, rommel en donnerslagen aardbeben, en grote heuvel. Kapitel 12. Dan kwam am Himmel een grote teken voor een dag, ne früh met de zon bekleed, en hou de mond onder feit, en op dem kop ne kroon van 12 sterens. Ze droeg een kind onder hem horten, en schreeg een grote kwol als dat toe je bord kwam. Dan kwam am Himmel een ander teken voor een dag, een grote rode dragen, die had 7 kap en 10 henen, en op zijn kap 7 kronen. Zijn zeugel reed 1 dredel van de sterens am Himmel met zich en smijt die op de eerd. En die dragen staal zich voor die vrouw, die dat kind ter welt brengen zal, om dat op te vreten, want dat wordt doorzenden. En zij bracht een zeen ter welt, die alle heiden met een ijzerstang regieren zal. En hij kind wordt een opgenomen door God en zijn troon. En die vrouw vloog in de wildnis aan, wo God een plaats voor ihr reedgemerkt houdt, wo zij 1260 dag verzorgen zullen. En am Himmel brak een krieg uit. Michael en zijn engel kriegden tegen den dragen en zijn engel. Aber die dragen en zijn engel verloren. En vooraan wie am Himmel keine stede meer gevangen. De grote dragen wordt eruit gestaat, de oude slang, die de dievel en Satan genaamd wordt. Die de ganze Welt verveert, wordt met zijn engeltoop eraf op de eerd gesmeten. Dan hoorde ik im Himmel een luide stem zeggen, nu is onze God zijn radung, zijn kracht, zijn rijk en zijn Christus zijn kracht gekomen. En nu is onze brede verkläger, die aan dag en nacht voor God verkleurd, eraf gesmeten. En ze hebben durch dat Laum zijn bloed en dat woord wover ze aanstonden even aan gewonnen. En aan wie dat wat dood, niet om ihr leven te donen. Daarom vreit je Himmel en die daar binnen wonen. Aber wij die op Erden en op dem Meer wonen, dan die dievel is naar je eraf gekomen en is schrikkelijk wordend, dan hij weet, hij heeft maar een korte tijd. En als die dragen zegt dat hij op de Erde en opgesmeten weer, vervolgt hij de vrouw die den jong ter welt gebracht houdt. Aber de vrouw worden 2 pflichten van een grote adler gegeven, dat zij naar een plaats in de wildnis vliegen kon, wo ze 3,5 jaar verzorgd wordt, en wo de slang niet aangrijpen kan. Dan speegt de slang een waterstroom uit de muil, die vrouw ging eraan, dat ze daarvan zal metgereten worden.
Aber de Erd käm de früh te help en mök mühl op en schluckt den Strom ab, den de Drachen uit zijn mühl schaut. Dan weer de Drachen rietend dal over de früh en jinkt dorop los, gegen even je Nachkommenschaft te kriegen, die Gott seine geboten gehoorzaam zijn en aan geteknis van Jezus vasthouden. En hij staal zich op hem meer als Eva. Kapitel 13. Dan stond ik op een zand al meer en zag een tier uit de meer eruit stehen. Dat had 7 kap en 10 henen. En op zijn 10 henen had hij 10 kronen. En op zijn kap een lasterungsnomen. Dat tier dat ik zag, likkend een leopard, aber had feit als een boer, en een muul als een lijf. En die dragen geef aan zijn kracht, zijn troon, ook zijn grote macht. Ik zag dat een van zijn kapen een dodeswond gekregen had, aber die dodeswond weer waren geheild. En de ganze Erdbodem wundert zich over dat tier. En ze beden den dragen aan, die dat tier die macht geeft, en beden ook dat tier aan en zeiden, wer kan zich dat tier gelijk stalen? En wer kan jegen aan kriegen? En hem wordt een muil gegeven grote ding en lasteringen te reden, en hem wordt macht gegeven 42 maanden aan te houden. Dan moet hij zijn muil lasterend jegen God op, zijn nomen, zijn wonen, ook de im Himmel wonende te lasteren. En dan wordt het gegeven jegen de Heilige te kriegen, en ook jegen aan te gewinnen. En dan wordt macht gegeven over alle geslachten en spreuken en heiden. En die op Erden wonen worden aan alle aanbeden. Dat zijn al die, den nomen niet en dat geslachte lam zijn levensbuch geschreven zijn. Wie oren heeft, zal horchen. Wie andere faust neemt, wordt faust genomen worden. Wie andere met hem schweert doodmerkt, moet met hem schweert doodgemerkt worden. Hier is de Heilige geduld en geloven. En ik zag een ander tier uit de Erde uitkomen. Dat had 2 zo'n henen als een lam en reed zoals een dragen. En dat eefde dat eerste tier zijn macht alle ver aan uit en bracht de Erde en die daarboven wonen wat door, dat eerste tier met de geheelde dodeswond aan te beden. En dat grote wonderteken merkt sogar voor mensen te zijn 4 vom Himmel op de Erde vallen. En willen dat weer gegeven worden voor dat tier tekens te doen, verviert hij doordat allen die op Erde wonen en beval de Erdbewoner een beeld te maken, dat tier te eren, dat met hem zwaard weer verwond worden en op een dag leeft. En dan wordt het gegeven en dat beeld van eerste tier leven aan te geven, dat reden kon. En ook al die dood te maken, die dat tierbeeld niet aanbeden worden. En hij bracht dat ook wat door, dat beid, klein en groot, rijk en arm, vrij of verskloofd, een teken op een rechte hand of om stieren gegeven wordt. En dat keiner kepen of verkepen kan, die niet dat teken of dat tier zijn nomen heeft, of dit soul die voor zijn nomen staat. Dit fordert wijsheid. Wer dat verstonen kan, dem lot dat tier zijn nummer tauptalen. Dan dat is een nummer voor een man. Zijn nummer is Saas. Kapitel 14. Dan kikt ik en zag dat lam op een Zionborg stonen en met aan 144.000, die zijn nomen ook zijn vader zijn nomen op ihre steren geschreven houden. En ik hoorde een stem van Himmel, zoals van een grote water, of ook zoals van een luider donnerralt. De stem die ik hoorde weer zoals van harpenspeler harpen spelen. En ze zongen een nieuw lied voor de tieren en voor de ältesten. En dat lied kon keiner leren, buiten de 144.000 die van de Erde losgekocht werden. Dit zijn die zich niet met Frühlied veranreinigt hebben, dan die hebben zich rein geholen en gaan dat lam hingen wo immer dat haan gaat. Die zijn uit de mensen losgekocht als eerstlingsvrucht van God en dat lam. En ihre muil wordt keine leers gevangen, dan ze zijn onschuldig voor God zijn troon. Dan zag ik nog een engel midden durch im Himmel vliegen, die had een eeuwig evangelium die te predigen die op Erden wonen.
dat alle Menschen uit alle Heiden, Rausen, Stam en Spröken, en zeid met luider stem, verricht Gott en geeft aan de eer, dan zijn tijd te rechten als gekomen, en beet den aan die Himmel en eerd en meer en de waterkwalen gemerkt heeft. En daarop kwam een andere engel en zei, die is gevallen, Babylon, de grote stad, is gevallen, wil ze alle volken er een gelegenen hoerenwien heeft te drinken gegeven. En dan kwam een derde engel hing eraan en zei met luider stem, want irgendwer dat tier en zijn beeld aanbeet, en zijn teken omsteren oder aan de hand neemt, die zal ook God zijn gelegenen wien drinken, den hij onen gedempeld en zijn oor koffelen en gegoten heeft, en wordt voor de heilige engel en voor dat lam met vuur en zwevel gekweeld worden. En vandoor wo ze gekweeld worden, komt de reuk immer en eeuwig. Door is dag en nacht keine Ruhe voor die dat tier en zijn beeld aangebeet, oder voor wem die zijn nomesteken genomen heeft. Hier brokt de heilige ihre geduld. Hier zijn die God zijn geboten en den geloven aan Jezus houden. Dan hoorde ik een stem vom Himmel zu mij zeggen, schreef, selig sind die doden van nu aan die am Haaren storven. Jo, sagt de Geist, dat ze van ihre Arbeit ruhen, dan ze nemen ihre Werken met zich. Dan kijkt ik en zag voor mijn witte wolk. En op de witte wolk zou einer die zo weer als een mensen zijn, met een goldene kroon op dem kop en houden een scherpe zans in de hand. Dan kwam een andere engel uit dem tempel eruit en schreef met luider stem tot den die op de wolk zat. Slo met die zans en vang aan te arenden. Dat is tijd te eisten, dat de arend op Erden is überriep. En die op de wolk zat, holt uit en trok zijn zans over de eerd en houdt de arend binnen. Dan kwam nog een engel uit dem tempel am Himmel eruit, en die had ook een scherpe zans. Een andere engel ging vom altaar uit. Die houdt de gewalt over hem vuur en schreef met luider stem tot dem, die de scherpe zans houdt, slo met die scherpe zans en sneed de pongels vom wienstok op Erden, dan de druiven zijn riep. En de engel sloeg met zijn zans over Erd en sammelde de druiven en smijt die aan God zijn grote wienpraas, wo ze en zijn raag, zoals de druiven en de wienpraas uitgeklonkt worden. Die worden buiten de stad en de wienpraas uitgeklonkt. En dat bloed raand uit de praas eruit, wat het de peer met aan het time kwam. 1600 stap weer lang. Kapitel 15. Dan zag ik nog een grote wondervolle teken am Himmel. 7 engel houden de laatste 7 pleuren, wo met God zijn oor zum aankomt. En ik zag wat, als want een glausnet meer met 4 gemengd weer. En die aan den kampf jegen dat tier aan zijn beeld, en dat teken, en de nomeszool gewonnen houden, stonden aan dat glausne meer met horpen van God en een heng. En zij zongen dat lied van God zijn knecht Moses, en van dat lam en zeiden, groot en wondervol zijn die werken, haar almachtiger God. Die wij zijn je recht en waarhaftig. Du König über alle Heilige. Wer soll die nicht verrichten, o Herr, en die Nomen verherrlichen? Dan bloos du best heilig. Dan alle Völker zullen voor die komen aanbeden. Dan die gerechte oordelingen zijn voor een dag gekomen. En als dit even weer kijkt ik en zag dat am Himmel dat Allerheiligste am Tempel opgemerkt wordt. En uit dem Tempel kwamen de 7 engel, die de 7 pleuren houden, en slagwitte lijvenkleider en een goldenen gord om de borst gebonden. En een van de 4 tieren geeft de 7 engel 7 goldene kommen vol den God zijn oor, die van eeuwigheid tot eeuwigheid leeft. En de tempel weer vol reuk van God zijn herrlichkeit en van zijn kracht. En keiner kon am tempel en gaan, wat die 7 pleuren even waren, die de 7 engel brachten. Kapitel 16. Dan hoorde ik een luide stem uit dem tempel, to de 7 engel zeiden, God en jeet de kommen vol God zijn oor op de eerd. En de eerste ging en God zijn kom vol op eerd,
En die mensen die dat Tier zijn teken houden en zijn beeld aanbeden, worden vol vuile stenken geschweren. Dan gaat de tweede engel zijn kampval op een meer. En dat wordt zo als een dodjen mens zijn bloed, en alles wat er meer leeft, jinkt dood. Dan gaat de derde engel zijn kampval op een waterstream en waterkwalen, en die worden bloed. En ik heer den engel, die over alle water te je beden heeft, zeggen, du best gerecht en heilig, o Haar. Die du best en die du weerst, en die door zijn woord, dat du zo gerecht hast. Dan ze hebben de Heilige en de profeten er bloed vergoten, en du hast aan bloed te drinken gegeven, zoals zij verdiend hebben. En ik heer wem van altaar zeggen, jo Haar, almacht ja God, die gerechten zijn verhaftig en gerecht. En de vierde engel gaat zijn kampval in de zonne in, en aan wordt het gegeven de mensen met vuur te brennen. En de mensen verzengden van de grote het, en ze lasterden God zijn nomen, die de macht houdt de pleuren te schekken. En ze keerden niet om de eer te geven. Dan gaat de vijfde engel zijn kampval op dat Tier zijn tronen op, en zijn koninkrijk wordt diesta. En mensen beten zich en weideur de tongen twee. En lasterden God am Himmel wegen ihre weideur en ihre schweren, en bekeerden zich niet van ihre werken. Dan gaat de zesde engel zijn kampval op den groten waterstroom Eufrat, en die dreht uit, dat de weg van de koningen van Oosten reedgemerkt wordt. En ik zag uit den dragen zijn muil, en uit dat Tier zijn muil, en uit den falschen profeet zijn muil, 3 onreine poggen, ähnliche Geister komen. Dan dat zijn dievelsgeister en doen een wunder. En gaan naar de konigs op de eerd over de ganze Welt, die zu den Allmächtigen Gott zijn groten dag zum Krieg te sammeln. Kijkt, ik kom zoals een dief. Selig is wer er werkt en zijn kleider aanhaft, dat hij zich niet schämen brukt van anderen am zijnen. En ze sammelden die op den plaatstoop, die op Hebräisch Harmageddon heet. Dan gaat de zevende engel zijn kampval in de loften in, en dan kwam de luide stem vom troon uit dem tempel am Himmel en zeid, dat is gedonen. En daar kwamen stemmen en donneren en blitsen en groot het eerdbeben. Zo groot als het niet geweest is, zolang als mensen op de eerd geweest zijn. En de grote stad deelt zich in 3 deel, en de heiden er steden vallen. En God dacht aan dat grote Babylon, dat kuffel wien vol zijn grollenden oren te geven. Dan verschwungen alle inseln en de boy werden ook niet meer te vingen. Dan vallen grote 100 punje heuvelstekken vom Himmel op de mensen. En de mensen lasterden God wegen de heuvelpleur, wie de pleur zo zeer groot weer. Kapitel 17. Dan kwam einer van de 7 engel, die de 7 kommen houdt, naar mij en zeid, kom, ik word die dat gerecht wijzen dat over de grote hoer komen zal, die aan vele waters zet. Maar die de konigs op eerd gehoord hebben. En die op eerden wonen, zijn van een hoerenwien duin geworden. Dan droeg de engel mij am geest in de wildnis in, en ik zag een vrouw op een donkelrode tier zetten, dat met lasternomes bedaakt weer, en 7 kap en 10 henen houdt. De vrouw houdt rood blijven en donkelrode kleider aan, en glitzert met gold en dieren stenen en parelen. En in ihre hand houdt zij een goldene kuffel, vol op schijselijkheden en onreine ding van ihre hoererie. En op hem stieren weer een geheimnisvolle nomen geschreven. Dat grote Babylon, de moeder over alle hoererie en al het afschijselijke op eerden. En ik zag dat de vrouw van de Heilige erbloot duwen weer. Ook van die erbloot, die om Jezus in het halven weer een doodgemerkt worden. En als ik zag, heb ik mij staunend over gewundert. Aber de engel zei te mij, waarom wunderst u die? Ik word die dat geheimnis van die vrouw zeggen, ook van dat tier dat draagt, dat de 7 kap en de 10 henen heeft. Dat tier dat du zagst, wie eenmaal, is nu aber niet, en wordt uit dem grundlosen afgrond komen,
en wordt een verdampnis aan hen voeren. En die op Erden wonen, worden zich verwonderen dat die er noemen, niet van aanvangs wel am levensbuch geschreven zijn, want die dat hier zijn worden, dat er weer, en nu niet eerst, een overkomen wordt. Dit vordert een denken, en ook wijsheid. De 7 kap zijn 7 boy op die fruit zet. Er zijn ook 7 kenies, 5 zijn gevallen, 1 is, en de andere zal nog komen. En wanneer die komt, die wordt maar een korte tijd blijven. En dat hier dat er weer, en nu niet is zelfs de 8. En is een van de 7. En voort een verdampnis en die 10 hier, die du je zijn haast, zijn 10 kenies, die dat direct nog niet gekregen hebben. Maar die kregen dat macht reicht 1 Stunde met dat tier taub als König te herrschen. Deze zijn zich einig en worden ihre kracht en macht reicht dat tier geven. Die worden je in dat laum kriegen en dat laum wordt je wennen. Dan hij is haar over alle haren en König over alle Königs en met am zijn beroepene, uiterweelde en truige levende. En hij zei te mij, die woorders die du je zijn haast wo die hoer zout, zijn menschenschoven en rausen en velken en spreuken. Dat tier en die 10 hierne die du je zijn haast, worden die hoer hausen. En in een grond brengen wat ze nuktig en verwilderd is, worden vlees eten en met vuur verbrennen. En God heeft aan dat antwoord gegeven om zijn willen uit te vieren, dat ze zich einig worden dat tier herrscherkracht te geven, maar alles zou je worden wie als God gezegd houdt. En de vrede die zagst, is de grote stad, die over alle Königs op Erden heerst. Kapitel 18. Nu dit zag ik nog een engel vom Himmel eraf komen, die had grote macht reicht, en een heerlijkheidsglans, waarvan dat op een dag wordt. En die schreef met een gewaltige stem, Babylon, de grote stad, is gevallen. Dat is een behuizing voor de dievels geworden, en een woning voor alle onreine geesten, en een woning voor alle onreine gehauste vegel. Dan de volken hebben alle van ihren gelegenen hoeren wien gedronken, en de Königs op Erden hebben met hoererie gedreven, en de handelslieden op Erden zijn der onbegrensde gier no luxus rijk geworden. En ik hier nog een stem vom Himmel zeggen, mijn volk, gaat uit eruit, dat je niet met taub zindjen en pleuren ook over je komen. Dan zinden reken wat om Himmel, en God heeft vrevelwerken niet vergeten. Tol terug wat ze je aangedonen heeft, tol dubbel terug voor dat wat ze gedonen heeft. En wat ze je am koffel en dan je reed houdt, dat geeft 2 maal zo sterk terug. En daarna als ze zichzelf verhaarligt, en een luxus en gemütlichkeiten geleefd, zat nu kwol en treuer toe. Dan ze zegt zich am horten, ik zet als koningin, en zie niet ne weet vru, en waar geen treuer zijnen. Daarom worden al ihre pleuren aan 1 dag komen, dood en treuer en hunger, en ze wordt met vuur verbrand worden. Dan God de haar, die rechten wordt, is sterk. En de Königs op Erden, die met hoererie gedreven, en met taub hoog hergeleefd hebben, worden behielen en bekleuren, want ze den reuk van brand zijn worden. Ze worden uitvorcht van kwol, wiet aufstonen en zeggen, to schod, de grote stad Babylon, de sterke stad, dien je recht is, en 1 Stunde komen. En de handelslieden op Erden worden even hielen en kleuren, dat keiner meer woordkepen deed. Ze waren als gold, zilver, dere stenen en parelen, fijn het lint zeig, rood blijvend zeig, zied en bloedrode zeig, allerhand citronenhout, en verschillende zaken van glasbeen, gemurkt, dierenhout, messing, ijzer en marble, krederie en reekstof, en zalf, en wijnreuk, en wien, en eil, fijn het meel, en wijd, en vee, en schop, en peerd, en wurgers,
aan mensen met lief en ziel. En dat oft dat du zo jaren haben mocht, erst niet meer te hebben. Al die rijkdom en herrlichheid is verschwungen, nie meer terug te komen. De handelaar die deze zaken verkochten en door de rijk worden, stonden nu uit furcht voor ihre kwal wied auf en hielen en kleuren en zeiden, to schuld, de grote stad, die blijfrood en bloedrood met dieren lien zij gekleed weer, en met gold en dierenstenen en parelen glitzerd. Dan in een stund is zo'n grote rijkdom te nust geworden, en alle schepmeister, en die op een schip reizen, en zeemannen, en die er leven op een meer merken, worden wijd aufstonden, want die den reuk van ihren braun zijn worden die schrien, wer is met deze grote stad te vergelijken? Zij smeten zich stof op den kop en schrien en hielden en kleurden en zeiden, to schuld, de grote stad. En al die door scheep op een meer houden, der ihre woord rijk geworden zijn. Dan die is aan een stund te grond gegaan. Vrij die even o Himmel, vrij je Heilige en Apostel en Propheten. God heeft om junethalven gerecht. Dan neem een gewaltige engel een steen, zo groot als een grote meelsteen, en smijt den aan meer en zegt, met zo'n gewalt wordt de grote stad Babylon eraf gesmeten worden, dat die niet meer wordt te vingen zijn. En de zanger en zijdenspeler en fluitenspeler en trompeten, ihre stemmen, zullen en die niet meer te horen zijn. En die zal ook geen handarbeider uit irgendein handwerk meer te vingen zijn. En een woord, en die ook niet meer de meelstenen rubbelen hieren. En die wordt ook geen lampenlicht meer schijnen. En die wordt ook niemals meer den brigom en de bruid ihre stem te horen zijn. Die handelslied waren de grote mannen in de wereld, dan die zauberie zijn alle heiden vervierd worden. En die wordt de profeten en heilige er bloot gevangen. En ook al die op Eden zijn doodgemerkt worden. Kapitel 19. Als dit even wij hier wo im Himmel vele tegelijk met luider stem Halleluja schrien. De radung en de herrlichkeit en de kracht zijn bij onze God. Dan zijn de gerechten zijn waarhaftig en gerecht. Dat hij de grote hoer veroordeeld heeft, die met ihre hoererie de eed verdorf. En dat hij zijn dienaar erbloot, dat zij vergoten houden van ihre hand geforderd heeft. En zij zeiden nog eenmaal Halleluja. En de stad blijft immer en eeuwig beim kwalmen. En de 24 ältesten en de feiertieren vallen dool en beden God aan, die op hem troon zat en zeiden Amen, Halleluja. Dan kwam de stem vom troon die zei, looft onze God, al je zijn dienaar, en alle die am verrichten, beid, klein en groot. En ik hoorde de stem, zoals van vele tegelijk schreeuwen, en zoals van een groot ruischend water, en gewaltige donnerslee. Die zeiden, Halleluja. Dan de almachtige God en haar heeft dat rijk aangenomen. Dan willen we ons nu vrijen en vrouw zijn en aan de eer geven. Dan voor dat lam is de tijd gekomen kaas te merken. En zijn bruid heeft zich door te reed gemerkt. En wordt het gegeven zich en fijnet, reinet lienzeig te kleden. Dat diere lienzeig staat voor de heilige ihre gerechtigheidswerken. En de engel zei te mij, schreef, zelig zijn die to dat lam zijn castingsmoel ingelood zijn. En hij zei te mij, dit zijn waarhaftig God zijn wierd. En ik val aan voor de feit am aan te beden. Maar hij zei te mij, zei dan nou dat u dat niet doen worst. Ik zie die metknecht, einer van die breiden, die dat getuigenis van Jezus hebben. Beet God aan, dan dat getuigenis van Jezus is de profetengeest. Dan zag ik den Himmel opstonen, en door voor mij een witte piet, en de ritter daarboven heit, tru en waarhaftig. Dan hij is rechten, gerecht, en ook gerecht kriegen. Zijn uren zijn als 4 vlammen, en op hem kop zijn veel kronen. Op hem is een nomen geschreven, den 6 keiner weet als hij zelf. Hij houdt een kleed aan, dat
en bloot gedokt weer, en ze nomen es dat Gottes woord. En de armeeën am himmel, en fijn het lint zij gekleed, wit en rein, kwamen aan op witte pied hieraan. En uit de muil kwam aan een schorp het zwierd, waarmet hij de heiden slonen zal. En hij zelfs wordt hij met een ijzerstang regeren. Hij klonk de wijnpras met een almachtigen God zijn gelegen oor. En op zijn kleed en op zijn hoofd heeft hij deze nomen geschreven, König over kenigs en haar over haren. En ik zag een engel en een zon stonen, die schreef met luider stem toe alle vogel die in hem himmel vliegen, komt, zamelt u tot den groten God zijn mool. De kenigs en krigsvierer, en de storke er vlees te vreten, en ook dat vlees van een paard, en die daarboven zetten, en ook alle vrije en je knachten, en kleine en grote eerd. Dan zag ik dat tier en de kenigs op Eden met er armeeën verzameld, jegen den ritter op dat paard en zijn armeeën te krijgen. Aber dat tier wordt vastgenomen, en met hem ook de legersprofeet, die am zijn het halven wonderteken gedonen houdt, waardoor hij de vervierd, die dat tier zijn teken nemen, en dat tier zijn beeld aanbeden. En die worden beid levendig en in vierzee gesmeten, die met zwevelblit brandt. En die eeuwige worden met dat zwierd doodgemerkt, dat uit dem zijn muil kwam, die op dat paard zout. En van er vlees worden alle vegel zout. Kapitel 20. Dan zag ik een engel van hemel eraf komen, die houdt een sleutel van den grondlozen afgrond en een grote kede in de hand. Hij greep den draag en de oude slang, dat is de dievel en Satan, en bonk hem op 1000 jaar. Hij smeet hem am afgrond in en sloot den touw en trok een zegel boven Eva, dat hij niet kon gaan die heiden vervieren, wat de 1000 jaar even wieren. Nou her moet hij nog een korte tijd losgelaten worden. Ik zag tronen, waar die boven zaten, den dat macht recht gegeven weer te rechten. En ik zag die er zeilen, die wegen er getekens van Jezus en wegen God zijn woord weer doodgemerkt worden. En die niet dat tier en zijn beeld aangebeet houden. En die zijn teken niet om stieren of op een hand genomen houden. Die kwamen zum leven en regeerden met Christus taub 1000 jaar. De andere doodjobber kwamen niet verder zum leven, maar die 1000 jaar omweren. Dit is dat eerste opstonen. Zelig en heilig zijn die met de eerste taub opstonen. Over die heeft de tweede dood geen kracht. En zij worden God en Christus zijn priester zijn, en 1000 jaar met aan taub regeren. En wanneer die 1000 jaar even zijn, wordt hij zo toen uit zijn ruitjen vrijgelaten worden. En wordt in alle 4 richtingen op de eerd gaan, de heiden te vervieren, en Gog en Magog, die taub te brengen te krijgen, net zoals de zand al meer. En ze gingen over de ganse eerd daarop los, en trokken rondom de heilige erleuren, en om de levenstaat. Dan kwam 4 van God uit de hemel en maken eng met aan. En de dievel die aan verveerd, wordt hem 4 en zwevelzee gesmeten, wo dat tier en de legersprofeet weren. En die worden dag en nacht van eeuwigheid tot eeuwigheid gekweeld worden. En ik zag een grote witte troon, en den die daarboven zat. Himmel en eerd vlugen van hem weg, en weer niet meer te vingen. En ik zag de dodes, klein en groot, voor God en den troon stonen, en daar wordt een beker opgemerkt. Dan wordt nog een beker opgemerkt, en dat weer dat levensbeker. En de dodes worden door nu gerecht wat in de beker van ihre woorden geschreven stond. Dat meer geeft de dodesruut die door binnen weren. En de dood en de haal geven de dodesruut die door binnen weren. En jeder ene wordt door nu gerecht wat ze gedonen houden. En de dood en zijn rijk worden hem 4 zeeën ingesmeten. Dit is de tweede dood. Want irgendwem zijn nomen niet am levensboek geschreven stond, wordt hij hem 4 zeeën gesmeten. Kapitel 21. En ik zag een nieuwe hemel en een nieuwe eerd. Dan de eerste hemel en de eerste eerd verschwongen, en er was ook geen meer. Dan zag ik gehouden de heilige stad, dat nieuwe Jeruzalem,
von Gott uit dem Himmel heraufkomen als ne uitgestroomde bruid, reed voor ihren Mann. En ik hoorde ne luide stem vom Himmel sagen, kijk mal, nu is Gott seine Wohnung manke Menschen. En hij wordt met aan taub wonen, en zij worden zijn volk zijn. En God zelfs wordt met aan zijn en God zijn. En God wordt aan alle tronen van de uren waschen. Er wordt geen dood oder trüher oder hielen oder weduw meer zijn. Dan wordt verheer weer es verschwungen. Dan zei die op dem troon zat, kijk mal, ik merk alles nie. En hij zei zu mij, schrijf, en deze woorden zijn wahrhaftig en gewiss. En hij zei zu mij, dat is geworden. Ik zie dat A en dat O, de aanvang en dat eng. Wer dat darstig is, dem wo ik direktlich en umsonst van dat water uit de levenskwal te drinken geven. Wer alles overkomt, wordt dat alle oven. En ik word zijn God zijn, en hij wordt mijn zeen zijn. De verzorgde ober, en de ongelevende, en de abscheißliche, en merder, en hoeren, en zauberer, en jetzendener, en alle leerner worden een plaats am Viersee haben, die met Schwefelblit brennt. Dit is de tweede dood. Dan kwam einer van de 7 engelen naar mij, die de 7 kommen, vol de laatste 7 pleuren houdt, en reed to mij en zei, kom, ik word die de bruid, dat lam zijn vrouw wezen. En hij droeg mij am geest weg op een grote hugen borgen op, en wees mij de grote stad, dat heilige Jeruzalem, wo die van God uit dem Himmel erauf kwam, dag van God zijn Herrlichkeit, en hij ligt weer zo als de allerdierste, dagste jaspissteen. Die houdt ook een grote huge wand met 12 poorten, en bij de poorten 12 engel. En op de poorten werden de 12 geslachten Israël er nomen opgeschreven. Er werden 3 poorten aan de oostenzijde, 3 aan de noordenzijde, 3 aan de zuiden en 3 aan de westenzijde. De wand om de stad had 12 grondstenen. En op de stenen werden dat lam zijn 12 apostel er nomen opgeschreven. En die met mij reed houden een goldene stang, die stad ook er de poorten en er weng te meten. En de stad is am vierkant uitgelegd, die is zo breed als lang, en hij maakt de stad met de stang, en die maakt 92.400 kilometer. En die is zo breed en zo hoog als lang. Dan maakt hij de weng, die werden ongeveer 70 meter hoog. Dat is nur de mensenmoot die de engel bracht. De staatsweng werden van jaspis gebouwd, en de stad zelfs uit echte gold, klar als glas. En de grondstenen onder de staatsmeer werden met allerhand diere stenen fixiert. De eerste grondsteen weer jaspis, de andere een saffier, de derde een chalcedonier, de vierde een smaragd, de vijfde een sardonyx, de zesde een zarder, de zevende een chrysoliet, de achte een beryl, de negende een topaz, de tiende een chrysopras, de 11e een hyacinth, de 12e een amethyst. En de 12 poorten waren 12 parelen, jede poort uit een parel gemaakt. En de gauzen in de stad waren uit echtet glasklaret gold gemaakt. Maar ik zag door geen tempel binnen, dan de almachtige God en Haar en dat lam zijn aan de tempel. De stad heeft het ook niet nodig, de zon oder de mond door een te schijnen, dan de is van God zijn Herrlichkeit dag, en dat lam is er lamp. En de selig gewordene heiden wandelen in licht, en de kenen op Erden worden Herrlichkeit ook in brengen. Poorten zullen de dag even niet toegemerkt worden, en er wordt geen nacht zijn. Ze worden daar ook de velke Herrlichkeit en eer aan brengen. Er wordt niets gemeend door de onreinheid aan gaan. En ook keiner die schaamhoofde ding aanreicht en legendheid. Maar bloos die aan dat lam zijn levensboek aan geschreven zijn. Kapitel 22. Dan wees de engel mij een reinen stroom van levenswater klar aus een kristal. Die kwam van God en dat lam een troon, midden verlengde gaus, en aan jeder zijde stroom stond een levensboom.
de 12 vruchtarenden dat jaar droeg. De beim brachten alle monat arend, en de beim bleda dienden de heiden tot de gezondheid. En door is geen verbondet meer, dan God en dat lam troon wordt er bijna zennen, en zijn dienen worden am dienen. Ze worden am en het gezicht kijken, en worden ze nomen aan arresterens hebben. En er wordt keine nacht zijn. En wordt er ook niet aan lampen oder sonnenlicht fehlen, dan God de Haar es aan licht, en ze worden van eeuwigheid tot eeuwigheid regieren. Dan zei hij te mij, deze weer zijn gewes en waar. En de heilige profeten God en Haar heeft zijn engel geschickt, zijn diener te wijzen, wat nu bold passeren moet. Kijk eenmaal, ik kom bold. Zelig is die zich aan de profeten weer en dit buik houdt. En ik, Johannes, zie die dit hierd en zag. En als ik dit geheerd en gezien houd, val ik den engel die mij dit gewezen houdt, voor een feit aan te beden. Dan zei hij te mij, zij door nou dat u dat niet doen worst. Dan ik zie dien metknecht, en zo ook met die breder, de profeten, en met allem die zich aan de weerd en dit buik houden, beet God aan. En hij zei te mij, versluit de profeten weer en dit buik niet met een zegel, dan die tijd is bood hier. Wer ongerecht is, dem laat ongerecht blijven. En wer onrein is, dem laat onrein blijven. Aber wer gerecht is, zal wieder han gerecht blijven. En wer heilig is, zal wieder han heilig blijven. Kijk maar, ik kom bood, en heb mijn loon met mij. En iedereen door nu te geven, wat zijn werken gewaast zijn. Ik zie dat A en dat O, de aanvang en dat eind, de eerste en de laatste. Zelig zijn die, door doen wat hij bevolen heeft, dat ze een reichtum levensboom hebben, en dat gepoorten en de stouten en gonen kennen. Dan buiten zijn de hoing, en de zauberen, en de hoeren, en de merder, en de jetsendijnen, en wij allemaal zijn vrijheid aan leegen heeft en zich daaraan heeft. Ik, Jezus, heb u mijn engel met dit getekens voor de gemeenten geschikt. Ik zie de wartel en kom ook uit doft in een storm, de schienende morgenstieren. En de geest en de bruid zeiden, kom. En wer dat heert, die zal ook zeiden, kom. En wem darst, dem laat komen. En wer dat wel, zal dat levenswater umsonst nemen. Ik warn jeder einem, die de profeten weer in dit buik heert, wer da irgendwo toezat, dem wordt God de pleuren toezaten, van die en dit buik geschreven stonden. En wer van de profeten weer in dit buik wegnemen wordt, dem wordt God zijn poort vom levensboom en van de heilige stad wegnemen, waarvan in dit buik geschreven staat. En die dit gezegd heeft, zegt, jo, ik kom bood. Amen. Jo, kom, Herr Jezus. Ons Herr Jezus Christus in de genade, zij met u alle. Amen.